Decennia lang zijn we gewend om onze apparaten weg te gooien als ze niet meer voldoen aan onze wensen. Maar in de circulaire economie maximaliseren we juist de herbruikbaarheid. Ben jij of weet jij een organisatie die werkt aan circulaire innovaties? We zijn op zoek naar circulaire producten, diensten of concepten die tot de verbeelding spreken. En laten zien wat een circulaire economie kan betekenen voor Limburg. Meld je innovatie uiterlijk 18 december 2022 aan voor de Limburgse Circulaire Innovatie Top 20. Op 8 februari 2023 maken we dan de winnaar bekend. Ben jij onze opvolger en ga je ook naar huis met €3000 en een flinke portie promotie voor jouw duurzame innovatie? Schrijf je dan nu in voor de Limburgse Circulaire Innovatie Top 20.